Ja, dames en heren, welkom bij Venray in Bedrijf aan tafel. Vandaag in deze speciale uitzending hebben we maar 2 tafels. Maar de tweede tafel die is dadelijk wel heel erg goed gevuld. Want dan schuiven hier de winnaars van de Venrayse ondernemersprijzen aan. En de eerste gasten van 2018 is ook bijzonder. Want dat, dames en heren, dat zijn 2 mensen van Hotel Asteria. Want Hotel Asteria bestaat 25 jaar. Na een bewogen start 25 jaar geleden is het hotel en zalencentrum niet meer weg te denken uit deze regio. Dames en heren, Jacco en Hans van Asteria. Welkom. Ja, Hans van der Sterren, eigenaar van dit mooie bedrijf. 25 jaar geleden kon het eigenlijk niet slechter beginnen. Wil je daar nog iets over vertellen? Ja, zeker. Ja, het begon eigenlijk als een droom. Ik was een ondernemer van 26, mijn vriendin destijds 24. Dan zo'n mooi nieuw hotel beginnen op deze locatie. Ja, beter kon eigenlijk niet. Oudjaarsavond besloten we onze ouders te verrassen in Brabant, want daar kom ik vandaan. Met een bezoekje en wilde 's nachts toch weer terug naar huis om terug in onze kamer te gaan slapen. We woonden in het hotel. Helaas hebben wij rond 1:30 's nachts een auto-ongeluk gehad en is Sandra overleden. Dat was een moeilijk begin. Ja, dat kan ik me voorstellen. Een heel moeilijk begin. Ja. Heb je dan niet getwijfeld van, moet ik er überhaupt nog aan gaan beginnen? Nee, daar heb ik geen moment over getwijfeld. We waren samen echt van plan om iets heel moois te maken. En ik heb ook beloofd bij het afscheid dat ik door zou gaan zetten wat we samen begonnen zijn. Ja. En daar heb ik altijd aan teruggedacht. Ja. Ja. En inmiddels zijn we 25 jaar verder. En kunnen we denk ik wel zeggen dat dat gelukt is, toch? Ja, vind ik wel. Ja, ja want hoe heeft Asteria zich ontwikkeld de afgelopen 25 jaar? Ja, begonnen met 40 hotelkamers, een restaurant en 3 zalen. En al vrij snel, na 6 jaar, uitgebreid met 34 kamers en 3 zalen. Yeah. Toen zaten we dus op 74 en 6 zalen. En in 2012 hebben we er nog eens 40 bijgebouwd. Met zaal 7, waarin we nu zitten. Yeah. Onze trots, waar we heel graag ook deze uitzendingen verzorgen. Inmiddels dus op 114 kamers met 7 zalen. Ja, 140, dat is bijna 3 keer zoveel als dus waar je mee begon. Ja. En als je dan kijkt naar het bedrijf, hè, Asteria, welke rol speelt dit bedrijf in deze regio of in deze gemeente? Ja, misschien is dat wel een leuke vraag voor Jaco. De rol... ik denk, we zijn een groot hotel, hè? Veel kamers, wat grote zaalcapaciteit. Dus als je dan kijkt in de driehoek Venlo, Nijmegen, Eindhoven, dan spring je daar wel bovenuit. Dus je kunt ook veel grote groepen kwijt of waar. Ja, die kunnen in ieder geval hier makkelijk slapen. We hebben net gehoord hoeveel kamers hier zijn. Nee, maar goed, vaak loop je inderdaad een klein beetje in, met grote groepen dat er geen plek is. En daarbij, proberen we de kwaliteit hoog te houden en dan krijg je ook de individuele gasten natuurlijk. Ja. En wat doe je als hotel? Want eigenlijk is het misschien wel, is het niet te groot voor Venray? Dat denken wij natuurlijk van niet. Nee, we krijgen het zeer regelmatig gevuld, maar dat gaat niet vanzelf natuurlijk. Dus het is niet zo dat wij hier lekker op ons stoeltje kunnen blijven zitten en dat het dan gevuld is. Ja. Maar er is genoeg te doen in de regio. Ja, en wat voor gasten zitten hier? Want zijn dat toeristen of waar moet ik aan denken? We hebben in het weekend de toeristische gast en door de week de zakelijke gast. En dat vult elkaar perfect aan, moet ik zeggen. En als ik dan kijk naar een bezettingsgraad, hoeveel kamers zijn er zo gemiddeld genomen bezet in dit hotel? Ja, dan moet ik eigenlijk ook weer naar Hans kijken. Dat varieert heel erg. En dit is in de hotellerie natuurlijk op het moment dat je 1 keer een 100% scoort, dus helemaal vol gaat. En een dag daarna heb je veel minder kamers, dan trekt het wel heel scheef. Dus in bepaalde periodes kun je veel kamers verhuren. En in andere periodes, dan heb je wel meer leegstand. Ja, ik weet toevallig, in de beginperiode had jij een hele speciale manier om te checken of het druk was in jouw hotel, toch? Goed onthouden. Ja. Wat deed je dan? Ja, wat ik deed als ik zag dat het druk was, ging ik op het dak staan en ging ik eens even kijken hoeveel auto's er stonden.
En dan telde ik ze. Ja. En dan dacht ik, nou, dit zit wel goed vandaag. Ja, maar je ging echt op het dak staan, Ik toch? ging op het dak staan. Ja. Doe ik nog wel eens. Nog wel eens. En hoeveel auto's zijn er dan als het vol is? Dan staan er wel 250. Ja, oké, behoorlijk wat. Ja. Ja, Jacco, jij bent ook al 25 jaar in dienst hier, een man van het eerste uur. Hoe heb jij al deze ontwikkelingen beleefd? Ja, eigenlijk een klein beetje in de hand van Hans nog wel, of samen de groei meegemaakt. En ja, ik was natuurlijk toen ook een vrij jonge jongen. Dus ook wel met vallen en opstaan hebben we veel geleerd. Ja. Zijn we wel wat wijzer geworden. Want wat is precies jouw rol binnen het bedrijf? Ik ben nu de hotelmanager. Was dat in het begin ook al? Of ben je, je bent daarin doorgegroeid? Ja, ik ben doorgegroeid. Van assistent restaurantmanager naar restaurantmanager naar ja, eigenlijk hotelmanager. Ja. Ja. En inmiddels dus 25 jaar. Hoe lang wil je nog blijven? Ja, nou ja, zullen we er nog eens 25 jaar bij doen? Zo, ja, dat kan. Dat zou mooi zijn. Ja. Maar jullie zitten hier met z'n tweeën, maar eigenlijk hoort daar nog een derde persoon bij. En dan doe ik op jouw vrouw Astrid, want jullie vormen volgens mij echt een soort van drie-eenheid. Inderdaad. Ja, en waar zit die drie-eenheid in dan? Nou ja, als je 3 mensen hebt, zeg maar, dan is het in ieder geval makkelijker beslissen. Maar de rol van Astrid, Astrid is eigenlijk vrij snel in het bedrijf gekomen. En zij doet eigenlijk allerlei dingen die wij niet doen. Zoals? Ja, daar ben ik wel benieuwd naar. Wat dan? Dat kun je ook wel zeggen. Ik ben vaak bezig met de toekomst, de grote lijnen. Jaco is meer bezig met het organiseren van allerlei zaken. En Astrid is van de details. En dat zullen wij weten ook. Ja. Maar dat maakt jullie dan dus een krachtig team. Ja, Jullie vullen elkaar prima aan. Ja. Daarnaast zijn jullie ook nog eens eigenaar van het Parkhotel in Horst. Ja. Hoe organiseer je dat? Ben je überhaupt nog wel eens thuis? Ja. Nou, is best wel moeilijk, ja. Ja, zeker. Parkhotel Horst is een prachtig bedrijf ook, waar heel wat uurtjes in zijn gaan zitten. We hebben niet alleen hele goede tijden, maar we zijn in een slechte tijd begonnen. Ja. Dan ben je vaak weg, dan heb je niet zoveel tijd voor je kinderen. En dan is het hard aanpoten. Maar je hebt nu af en toe toch wel tijd voor die kids, hoop ik, hè? Zeker, dat maken we. En daar zorgt Jaco voor. Hè? Ja. Ja. 25 jaar, betekent dat ook dat er een jubileum gevierd wordt? Dat er bepaalde festiviteiten zijn? En zo ja, welke? Ja, kijk, het zit in het begin van het jaar, dus wij gaan in elk geval een heel mooi feest geven. Een mooi receptje ook voor de mensen uit Venray op zaterdag 27 januari. Mm-hmm. En ook al onze leveranciers nodigen we daar natuurlijk bij uit. Ja, en wat we dan dit jaar nog gaan doen, ja, dat gaan we weer eens even bekijken. We hebben natuurlijk net een hele drukke periode achter de rug. En ja, dan is het in één keer staat daar het 25-jarig jubileum eigenlijk voor de deur. Nou, die zag je niet aankomen natuurlijk. Ja, die zag je wel aankomen, maar ja, we hebben echt soms ontbreekt ons echt aan de tijd en dan gaan we maar door. Okay. Dus maar ja, we willen zeker leuke dingen gaan doen. Maar in ieder geval die receptie op 27 januari staat. Die staat. En wellicht later in het jaar nog meer. Ja. Welke plannen hebben jullie voor de toekomst? Ja, altijd de vraag. Ik vind het altijd leuk om te dromen. En mijn droom, ze wordt niet altijd werkelijkheid, vaker wel. Dat zou nog zijn een mooi wellnesscentrum erbij hier. En dat hier in Venray bij dit mooie hotel erbij. Dat is een droom, maar nogmaals, ze worden vaak werkelijkheid. Nou, mocht dat werkelijkheid worden, dan nodigen we je weer graag uit hier aan tafel. Mag ik jullie heel hartelijk bedanken. Ja. Dank jullie wel.